Hoi hoi, welkom bij een nieuwe video en we gaan in deze video verder met de Sims 4 Magere Hein Challenge, die Heins Hulpjes Challenge. En we zijn nu bij week 3. Lijkt erop dat jonkvrouw Mimsy veel over Ambrosia wist. Je zult je visvaardigheden moeten blijven aanscherpen als je haar kennis wilt gebruiken. Dus meer werken met dat vissen. Oké. Okay. Oh, het is Liefdesdag! En dat op deze dag waarmee we week 3 gaan spelen. Wat hebben we met Liefdesdag? Romantisch. Besteed dat extra tijd aan Sims waar je van houdt of verliefd op bent. Bloemen geven. Oh, we hebben volgens mij wel bloemen. En een afspraakje hebben. Maar we gaan ons eigenlijk natuurlijk focussen op week 3 van Heins Hulpjes Challenge. En dat is inleiding van het boekwerk van de Groene Dame lezen. Dat is het boek wat ik eigenlijk in de vorige video ook al had gelezen. Waarbij je en koken en culinair koken gewoon tegelijkertijd leert. En een scheut enten op een plant of onderzoeken naar een onderzoek naar enten doen. En dan hebben we verder nog wachten op de Ambrosia Society nieuwsbrief. Er komt dus weer een nieuwe nieuwsbrief aan. Oké, laten we er eerst maar even wakker maken. Dan mag ze even plassen. En even douchen. En dan gaan we... Ja, ze hoeft niet echt te eten. Zullen we dan gewoon maar meteen even kijken bij de plantjes? Kijk, bij deze plantjes gaat het goed. Hier, we kunnen enten onderzoeken. Laten we dat gewoon maar meteen doen. Verder, ja, we hoeven ze niet te wieden. We hoeven ze geen water te geven. Hoe gaat het met deze? Oh, kijk, die kunnen we oogsten. En deze, die nog niet. En hier buiten, hoe gaat het met deze? Oh, kijk, we kunnen wieden. Ze heeft een keer wat te doen met haar tuin. Ja. Komt ze weer met haar boekje. Ga jij het enten maar voor onderzoeken. Krijgen we natuurlijk waarschijnlijk nog nieuwe taken daarna erbij. En we gaan natuurlijk weer spullenvrij spelen. Enten vereist een gezonde plant om van te stekken. Zodra je een stekje hebt, ent je het gewoon op een andere gezonde plant en zie het groeien. Zag ik nou het onkruid verdwijnen terwijl ze erheen liep? Zorg ervoor dat je enten onderzoekt om te zien welke entencombinaties je kunt krijgen, oké? Okay? En we hebben weer een beloning ontgrendeld. Wat krijgen we nu? Ik vind het wel vervelend dat we elke keer helemaal bij het begin komen. Dat ik denk, dit hebben we al gehaald. Starten meteen gewoon hier. Schoenen! We hebben er schoenen bij en we krijgen daarna weer een knuffeltje. En we kunnen hier ook oogsten. Top. Nou, mag je even... Oh. De postbode komt eraan. Daar is de nieuwsbrief. Nou, die mag je meteen pakken. Post halen. Ga maar lekker zitten. En dan gaan we deze lezen. Kijken wat er dit keer in staat. De Ambrosia Society nieuwsbrief. Een nieuwe week, een nieuwe nieuwsbrief. Deze week is het tijd om het eerste ingrediënt te vangen, een maanvis. Ambrosia is een gastronomisch gerecht, dus het is tijd om de culinaire kookvaardigheid te leren. Oké, dus we zijn al bezig geweest met de kokenvaardigheid, met de tuiniervaardigheid. We moesten vorige week ook het vissen erbij gaan doen, daar gaan we dus nog mee door. Maar nou komt dus ook de culinaire kookvaardigheid erbij. En dat is dat, daar is dat ene boek dus heel handig voor, want dat boek wat we vorige keer gekregen hebben, leer je enkel koken en culinair koken tegelijkertijd. Staat je tuin al in bloei? Ambrosia heeft een doodsbloem nodig. Dus deze week zul je ook een orchidee en een granaatappelplant moeten enten. Oké, enten zelfs. Ga jij maar even dat boek lezen. Die. Met aasvissen naar Caster's Alley reizen. Oké. Ik weet al waar dat is. Komt weer die duistere rook uit dat boek. Maar dit is wel top. Twee vaardigheden tegelijkertijd waar we aan zitten te werken. Lees de inleiding. Was er een inleiding dan? Oh, boekinleiding lezen. Ik heb haar gewoon laten lezen. Ga de inleiding even lezen. Ik hoor buiten wat. Nog een postbode? We hebben al post gehad. En zit te zwaaien naar de brievenbus. Juist. Verder alles oké. Oh, het culinair koken is al bijna vol. Maar ze is nu de inleiding aan het lezen. Dus daar krijgen we blijkbaar geen vaardigheden voor. Oké. Okay. Met het boekwerk van de Groene Dame kun je snel de vaardigheden opdoen die je nodig hebt om ambrosia te bereiden. Met dit boek kun je tuinieren, koken en culinair koken. Kun je ook nog tuinieren leren met dit boek? Oké. Okay.
een recept bereiden terwijl je op niveau 5 of hoger zit. Ja, dat zit ze. Ze zit op niveau 5. Oh, ze heeft ook wel trek. Niet honger of zo, maar wel genoeg om er wat eten in te stoppen. Dus dat gaan we gewoon lekker doen. We gaan haar lunchen. Ja, wat zullen we eens doen? Een hamburgertje, dat is wel lekker. Hajaboe. Zo. Lekker burgertje. En wij hebben weer punten erbij. Oh, ze hebt er meteen 3. Nou, mag je gaan eten? En dan gaan wij even kijken wat we erbij gekregen hebben. Het volgende knuffeltje. Ik had ook een ander idee van waar ik ze wil laten. Want ik heb ze natuurlijk hier in de kast. Maar dan houden de plekjes heel snel op. Dus ik ga deze in de inventaris stoppen. En deze in de inventaris stoppen. En we gaan naar beneden waar we deze kast hebben. Oh, het kaarsje is helemaal opgebrand. En dan kan je hem blijkbaar toch nog verkopen. We begonnen met die. Toen kwam die. En nu hebben we deze erbij. Dat is wel leuk. Ze denkt aan Hein. Magere Hein leren kennen. Oké, dat gaan we doen. Dat gaan we doen. Dan mag ze zo meteen hierheen komen. Gaan we Magere Hein oproepen. Hé, hey, ik had een... Oh, het moet een culi... Oh. Oh, nu moeten we culinair kopen. Ik dacht al, we hadden net toch gewoon een opdracht gehaald. Magere Hein. Hij loopt altijd meteen naar beneden, hè. Maar kunnen we niet gewoon een keertje boven kletsen? Waar is die? Daar is die. Hallo Hein. Oh, we kunnen een liefdesdag cadeau geven. Ze wilde iemand bloemen geven, toch? Laten we een... Ja, we hebben die grasklokjes. Laten we een grasklokje geven. Kijken wat hij daarvan vindt. Telt dit ook? Ja, dit telt! Ze wil een afspraakje hebben. Ze wil romantisch zijn. Oh. Maakt hij nou een foto van zichzelf of van ons? Maar we willen hem leren kennen. Dus laten we naar carrière vragen. Kijken wat eruit komt. Ik heb een fijne baan. De klanten hebben zelf wat te klagen. Oké. Okay. Laten wij... Ja, leren kennen. Dat staat bij vriendelijk. Is dat diepe gedachten? Interesses? We kunnen wel even interesses bespreken. Dan kunnen ze elkaar ook een beetje leren kennen. Een aangrijpend verhaal vertellen. Ik vind het echt naar een regenboogbrug vragen. Over koetjes en kalfjes. Staat dat hier? Oh, leren kennen. Het staat hier. Ik heb van onze tijd samengenoten. Ik denk dat we dichter bij elkaar gekomen zijn dan ooit tevoren. Oeh. Laten we ook iets romantisch doen. Het is toch liefdesdag. Een gewaagde vraag stellen. Oh, die handen. Er is romantiekvaardigheid. De nieuwe vaardigheid in romantiek van Willow zorgt ervoor dat ze vaker succesvol kan flirten en andere sims sneller kan versieren. Willow kan nu romantiek tips onderzoeken op een computer en een romantische introductie uitvoeren. Dit is nou eens handig met de 100 baby challenge. Die heb je in no time op niveau 10. Kijk, die hebben we nu ook gehaald. Oh, hij is nog een beetje aan het knipperen. En hij gaat nu op een afstandje staan. Dat is niet per se een heel goed teken. Waar ga jij heen? Laten we versiertruc proberen dan. Nee, hallo. Opruimen kan je straks nog wel doen. Laten wij een versiertruc proberen. Er is ook echt een romantische balk weer. Hij giechelt. Het is een suggestief gesprek. Verbonden door leuke herinneringen en hechter door wat quality time. Oh, zijn baan is een zielenoogster. Wat een naam. Even kijken. Liefde, genegenheid. Bloemen geven. Nog een keer. Oké, ik geef een nieuw leeuwenbekje. Oké, ja, het is gezellig met Hein, maar ik moet natuurlijk ook nog met de taken bezig zijn. Dus we gaan toch even reizen naar Glimmerbrook. Ja, dit is denk ik de makkelijkste... Hier, kunnen we hierheen reizen? Ja, dat is de makkelijkste route naar die poort. Kunnen we Hein meenemen? Staat hij in ons lijstje? Hij staat niet in ons lijstje. Oh, we kunnen hem niet meenemen. Maar dan zijn we straks denk ik ook van die postbode af, die de hele tijd naar onze brievenbus zo staat te zwaaien. En zo, hallo brievenbus, hallo brievenbus. Oké, dan gaan we naar de poort. Die is hier, naar het Magische Rijk reizen. Dat is een prachtige wereld toch dit.
Mooi met die zonnestralen die hier ook nog een beetje doorheen komen. Die poort zo bij die waterval. We gaan het portaal betreden. Oké, we zijn in de wereld van de Sims 4... hoe heet dat pakket? Degene waarbij je toversim kon worden. Er waren hier van die winkeltjes, hè? Even kijken waar. Daar. We gaan daarheen. Daar was niks. Ik vind dit zo'n droomvlucht Efteling vibes hebben, deze wereld. Oké, even kijken. We hebben hier winkeltjes. Ingrediënten voor drankjes kopen. Bezemstelen en kristallen kopen. Toverstaffen, boekwerken en totemdieren kopen. Waar moet ik dan aas kopen? Vissen met aas verhoog je kans om vis te vangen. Bereik niveau 3 of hoger in de visvaardigheid en selecteer met aas vissen. Kunnen we hier vissen? Nee. Want ik weet alleen niet meer welke vis wij moesten vangen. Een maanvis, toch? Zullen we gewoon even kijken of die heel stiekem te koop zijn in een van die winkeltjes. Het zit wel heel leuk met mensen te kletsen, maar ik wil eigenlijk... Nou, bezemstelen en kristallen zullen we niet hebben. Een forel, een kussende gourami. Je hebt ook blijkbaar een kussende gourami. Verkrijgbarium, een witvis. Nee, de vis die wij nodig hebben zit er dit keer helaas niet bij. Dan gaan we terug naar dat andere stuk. Want kunnen wij hier wel vissen? Nee. Hoe kunnen wij hier vissen? Ja, hier kunnen we vissen. Met aas vissen laten we met een aardbei gaan vissen. veel plezier bij de talentenshow, maar wij zijn even met wat anders bezig. Kijk, daar komt ze aan. We zitten hier wel vissen. Maar wij vangen natuurlijk onkruid en geen vis. Stel je voor dat het in één keer goed zou gaan. Misschien moeten we trouwens ook even het water onderzoeken. Laat eerst even kijken of ze iets vangt. We hebben een vis. Oh, de kussende gourami hebben we ook echt. Oké, je mag even het water onderzoeken. Want we moeten een maanvis hebben. Maar zit die ook in dit water? Ik zie er ook echt kijken. Oeh, dat is een grappig effect. Zo in dat water. Ziet een tal van onherkenbare vormen onder het wateroppervlakte. Dit oogt als de uitstekende plek voor vissers om van het kaliber van willow om een aantal lastige soorten proberen te vangen. Oké, top. Dus we kunnen hier wel wat vangen. Dan mag je gewoon lekker terug. Dan gaan we het nu proberen met een grasklokje. Een brasem hebben we gevangen. Ik vind het wel geinig om dus nu met allerlei verschillende soorten aas te gaan proberen. Ik heb geen idee namelijk. We hebben zo'n boekje, hè? Oh, notitieboek. Een nieuwe visaas ontdekt. Maar staat hier al iets over de maanvis? Nee. Een brasem vang je met verse bloemen. Een kussende gourami vang je met vers fruit. Ja, hier staan heel veel verschillende soorten vis al op. Maar ik wil eigenlijk... Ja, toch informatie over die maanvis. Maar dat hebben we dus niet. Dan gaan we nou proberen met... Een kers. Nee? Ja? Nee? Er zitten wel veel vissen hier. Je ziet ze springen, maar hap ook even. Houden jullie niet van kersen? Ik hou wel van kersen namelijk. En... Tilapia. Op een gegeven moment is mijn aas een beetje op, hè? Zullen we een hele lugubere optie proberen? Een baars als aas gebruiken. Zou een vis happen op een andere vis? Oh, we zijn wel een niveau omhoog. Oké, we kunnen... Serieus, we vangen een vis met een vis! Oké, maar ja. We kunnen nu meer vallen en tilapia's vangen. Maar we hebben dus net al een tilapia gevangen. Met een vastere hand en een scherpe oog maakt Willow meer kans om een schat aan de haak te slaan tijdens het vissen. En we kunnen een papegaaivis vangen. Maar we hebben dus een discusvis gevangen net met een baars. Oké, wat... Nou, gaan we nu een discusvis gebruiken. We gooien je weer terug. Maar wel aan het haakie. Weer een vis gewoon gevangen. Een kooi. Ik vind het toch iets lugubers hebben, hoor. Laten we een leeuwenbekje doen. Daar hebben we er toch heel veel van. Lilo heeft een wafeltje de lamahoorn. Pratende speeltje. Oké. En we hebben trouwens nog dingen die we kunnen openmaken. Openen? Oh, ze is natuurlijk aan het vissen. Dus dan kunnen we dat nu niet openmaken. Nee, oké. Ik wil zo graag een maanvis. En liefdesdag is afgelopen, maar het was behoorlijk goed. Willow kan een heleboel dingen doen die ze wilde doen, maar helaas niet alles. Ze hoopt volgend jaar iets meer te kunnen doen. Ja, we hebben geen afspraakje gedaan. We konden Hein ook niet echt meenemen hier naartoe. En we hadden toch een beetje, ja... Ik wilde even met die vaardigheden bezig zijn. We hebben nou een goudvis.
Het is trouwens inmiddels al 2 uur 's nachts. Ik weet niet wat het is met deze magische wereld. Maar haar behoeftes, daar is bijna niks mis mee. Ze is gewoon opgestaan vanmorgen. Ik heb haar 1 keer laten plassen. Ik heb haar 1 keer laten douchen. Ik heb haar 1 keer laten eten. Toen zijn we met de tuin bezig geweest. Ze heeft dat boek nog gelezen. We hebben met Magere Hein gepraat en met Magere Hein geflirt. En toen zijn we hierheen gegaan. En het is nu gewoon al bijna 3 uur 's nachts. En ze zit nog helemaal prima. We hebben een betta gevangen. Oeh, die ziet er wel heel tof uit. Hele sierlijke vis. Oké, stop eens. Oh, ze is er helemaal moe van. Ja, ik wil toch even... Je mag even zo'n zakje openmaken. Kijken wat we nog meer hebben. En dan mag je gaan vissen met aas. We hebben weer aardbeienappels. Kersen. Oh, het was een bloemenzakje. Een margriet. Gaan we met een margriet vissen. Wat was dat? Een brasem. Ik wou net zeggen, ze vangt niet zoveel met een margriet. Maar we vangen net nu weer een brasem. Ik ga toch weer... Ja, ik zit heet te twijfelen met bloemen of fruit. Want fruit lijkt me interessanter voor een vis. Maar we moeten natuurlijk met die magere hein challenge... zijn we de hele tijd bezig met bloemen. Dus ik ga toch weer even voor het leeuwenbekje. Weer een tilapia. Ik denk dat ik die vaardigheid nog even volgooi. Dan gaan we nog even terug naar die ene winkel. En anders stuur ik haar naar huis. Want ik zie haar blaas geel worden. We hebben een goudvis... Ons niveau is omhoog. De ontwikkeling van de mentale krachten en geduld die nodig zijn om een geweldige visser te zijn. Daar is ze dus mee bezig. Kan nu in elk weer vissen. Oh, en als ze oncomfortabel gespannen of gestrest is, kan ze dus ook vissen. En we kunnen koraalvlinders vangen. Dus zelfs als het vette storm is en zo, kan ze blijkbaar vissen. Maar ik vind het wel even mooi geweest. We gaan nog heel even kijken bij dat winkeltje daar. Oh, we hebben nog net even een vis op de valreep te pakken. Heel misschien dat het assortiment is veranderd. Dat zou helemaal fijn zijn, hè? Dat we dan hier gewoon de maanvis kunnen scoren. Maar anders wordt het naar huis en een ander keertje proberen. Even kijken. Een exotische goudvis, een forel. Oh, de maanvis. Kopen. Hoppatee! Even 11 simoleons uitgeven om gewoon je opdracht vink te halen. Nog 2 ingrediënten moeten gaan. Je hebt de ongrijpbare maanvis aan de haak geslagen. Nou, iemand anders heeft dat gedaan. Maar we hebben dus puntjes te pakken. Bedankt voor het winkelen. Ja, graag gedaan. En we hebben ook meteen een beloning. We worden gewoon beloond voor cheat. Wat is dit? De paradijsvogelbloem. Plant deze zeldzame bloem en kijk hoe hij tot bloei komt. Oh. En we hebben een fiets. Ja. Zou ik zelf niet zo snel mee gaan fietsen? Je kan wel zeggen dat hij uniek is. Wat is dit? De vleermuisvis. Oké, die gaan we dus binnenkort vrijspelen. Die zullen we ook alweer ergens voor nodig hebben. Maar ja, we gaan haar nu gewoon lekker naar huis sturen. Ik ga haar laten plassen. Ik ga haar naar bed sturen. Het is 8:30 ochtends. Ik denk niet dat ik heel veel uurtjes nodig heb om die energie weer even iets omhoog te krikken. Maar dat gaan we gewoon even doen. Nou, 12:00 middags. Ik denk dat ik haar nu gewoon uit bed haal. De energiebak hoeft niet per se helemaal vol. Je mag even plassen, douchen. Ze heeft ook weer honger. Dat is goed, want we moeten een culinair kookrecept gaan voorbereiden. Ja. Een brunch. Het is nu een brunch. Oh nee, wacht. Dan weet ik niet of het culinair koken is. Hè? Dus dan moeten we deze hebben. Wat is een prima ontbijt? Ze kan nu zelf de vruchtencake maken. Wat goed. Maar wat is even een goed ontbijtje? Ja, laten we yoghurt en fruit parfum of zoiets. Doe dat maar. Wie staat er voor de deur? Wie ben jij? Kiyosho Ito, een tiener. Nou, wij zijn bezig. Wij zijn niet beschikbaar. Ik heb het druk. We kunnen nu ook pompoenknokkie en kip saltimbocca bereiden. We hebben weer puntjes verdiend. Nou krijgen we die vis zeker. Ja, nou hebben we de vis opgehaald. Dat is zeker ook een ingrediënt die we nodig gaan hebben. Oh. Dit was het al, week 3. We hebben alles gehaald. Ik dacht, ik moet nog een paar taken doen of zo. We hebben natuurlijk gisteren die maanvis gescoord. We hebben nou die andere vis erbij verdiend met die punten. We hebben die paradijsbloem erbij verdiend met die punten. Ik denk, oh, die moeten we gaan planten. Daar moeten we nog dingen mee doen. Maar waarschijnlijk is dat voor week 4. Dus dat is gewoon voor de volgende keer.